Deze week ben ik op paard met reedrieder Jorrit Bergsma. Hij neemt dus mee naar zijn oude boom. We gaan deel bij een wenhaak. Dan komen we de redens hier in de wenkamer rond. En dan komen we staat hier op stappen. En hebben we biet in de boom. Ik heb bied Jorrit. Ja, hier ging wat om. Ik ben in Oudenboom voor het treffen met een Olympisch kampioen. Topreedrieder Jorrit Bergsma. Hij is hikke en tijn in het dorp en wen een tijdje in Burg met zijn vrouw en reedriedkampioen Heather Richardson en hun 2 jonge benen. Ah, Jorrit. Goeie. Goedemorgen. Goeie. Hey, we hebben hier een prachtig plakje. Ja. Oudenboom. De Boon. Dat is een van de oudste dorpjes van Friesland. Het ligt hier aan de Boon. Daar is het dorp dat ik nou neemt. En het komt al betiert in de geschiedenisboeken voor. De jaren met Dokkum komt het al heel betiert voor. En ik ben hier opgegroeid. Dichtbij toch? Daar op die wenhaak? Ja, klopt. Dus in een strenge winter van 86 ben ik eigenlijk daar op het IJs geboren. Ja. Ja, mooi. Ja. Hey, wat is dit voor dorp? Wat libbert hier? Wat is dit voor dorp? Wat is het voor plakje? Een Lieds dorpje. We hebben 1500 inwoners hier. En de meeskip is heel groot. Het is, iedereen kent elkaar. De juf waar ik vroeger les van had, daar krijg Nomi Ben krijgt er nog les van. Dus, dus dat zou wel een soort. Ja. En dat is een heel mooi, gemoedelijk dorp. We rennen terug het dorp langs de boom. De veert waar Jorrit zijn hele leven onwennen had en een prachtplak om zijn angels in te smieten. Zullen we hier visje gaan? Ja. Op een plakje, hè? Ja, zeker. Mooi plakje. Ik ben begonnen met zin van de moon, maar het waar slaat al wat aan. Ja, het wordt zitterig, hè? De boom wordt bevuld, joh. Ik zeg. En als u aanzien het wetter leidt, gaan we weer om naar de jeugd van Jorrit. Wat heeft u van jeugd hier gewoon? Hoe zegt dat eruit? Je doet jonge Jorrit hier omstruinen. Ja, een soort boetenbjatje. En we winnen altijd wel in touw. Dus een soort bjatje met mijn beide broers. En dan ben ik een biojongen op de plaats. Dat wie ik altijd een mooie plak om te bjatje. Ja, boetenwijzen. Avonturen. Ja. En dat was wel heel boen aan het dorp. Dat was heel boen aan Oudenboom. Ja, het is toch het vertrouwde. De meesten die je wen je, daar ben je toch vertrouwd mee. En Oudenboom had alles wat ik nodig heb. En ik heb nooit de behoefte gehad om je fit te hoeven. Sommige mensen die hebben wel wat nijs nodig en nij omjouwing. Voor het rieden ben ik een soort onderwijs. En dan is het gewoon heel fijn om gewoon weer thuis te komen. En ik had wel eens lezen hoe die van dat je een Fries schetsen maakt. Met die Jorrit teken je. Waar komt dat bij? Ja, bloot maar wees maar gewoon, denk ik. Dus misschien gauw tevreden en nuchter en het hoeft al net te gek. Dus, ik heb natuurlijk een mooie sportcarrière achter de rug, maar ik heb net het gevoel dat ik meer oors moet voordoen voordat ik mijn eerste prijs hier pakte. Het maakt het me net meer speciaal dan een oor. En hoe kan een oor dat nog meer in die libben waarom zien? Dat echte Friese, dat Friese wat Jip in die zit. Ja, ik vind de Friese historie en ik de Friese taal, de Friese cultuur. Ja, daar ben ik maar grootgebracht. En dat vind ik heel mooi. En ik vind dat ik bijzonder genoeg om dat in stand te houden. En ik de Friese taal, die praat ik met mijn band. Je ziet toch gauw eens dat ik Friese meesten dat ze de band dan Hollands opvoeden. Omdat ze misschien denken dat het beter is. Maar ik denk dat het juist heel mooi is om de band mee te gaan. Ik heb bied Jorrit. Oh. Ja, hier ging wat om. Cheers. Oeh, misschien. En
Even zien, ik ken 2 soorten wijzen. Dan maak ik van wat dichterbij zien. Het is een lies brazemke is dit. Brazemke. Ja. Ja, mooi visje. Leven op een boeien, krijg wat voer in smieten. Nou, daar komen ze op aan. Oké. Dus, ja. Ja, mooi visje. Ja, mooi hè? Ja. Prachtig beestje. Nou, lekker maar zwemmen. Blue skies and dragonflies, a muddy creek, love set me free. Wie bent onderwijs naar het ouderlijk huis van Jorrit. Een bijzonder plak, want Jorrit is hikke en tijn op een wennaar, midden in het warm. Als padvis kan ik me dat machtig vanzelf hoor, om op een wennaar te wezen. Dat is Ja. een heel dagen visje. Ja, ze sissen wel eens van... hij is vast van een soort visje toen Ja. ze jongen was. Ja. Maar dat is ik zo. Ja, net echt eigenlijk. Nee, ik krijg dat. Nee, we hier net het geduld ervoor. Nee. Mississippi. Good things are Zo. going on. Wennaar. Ja, Waar ben we? ja dit is de wennaar van mijn ouders. Dus hier ben ik opgegroeid en bennen. Ja, want toen ben je letterlijk op het ijs binnen, hè? Ja. Dat wel heel bijzonder was. Ja, in 1986, 1 februari, ja, het werd een strenge winter. En ja, ik ben hier echt op de wennaar bennen. En hoe zeg je dat leven eruit? Ik ken me als padvisker, kan ik me heel goed voorstellen dat dat machtig is om zo op het water te wijnen, te leven. Maar alles wat je dient wie op en om het water, hoe wie dat? Ja, en als de boon je dicht laai en het wie sterk genoeg om te rijden, ja, dan komen we de redens hier in de wenk in rond van. En dan komen we staat hier op stappen. Ja, Ja, daar heb ik nog een mooie foto van Jet hier. ja, Jong knaapje, dat we hier op de hoeken zeker. ja, klopt inderdaad. Dus maar mijn mem erachter, ik ervoor en ja, die foto had waarschijnlijk mijn huid maken. Ja, dat weer een mooie strenge winter zat te zien. Ja, ik heb een mooie herinnering dat we de hele dag hier rond rijden waren. Ja, mijn huid hier wel zien dat er wel wat onlis in zit. Dus we hier wel wat talent voor het rijden. Dus die dacht ik van, ik maak maar die jongens naar Tialf daar. Dus die is toen maar eens op paard gegaan naar Tialf. En ja, daar is het begonnen. Blue fires on the highway. Jorrit is een van de meest succesvolle reedrijders van ons land. Hij won in 2014 zijn eerste gouden medaille. Wat een hichtepunt wezen moest, was een dieptepunt in zijn carrière. En op die 28e, toen was hij een Olympisch goud halen. Ik denk dan een jongensdream, dat hier een weer heertepunt wezen hadden. Maar voor die wie dat eigenlijk belonen dat in een dieptepunt. Ja, als je we hadden het hele debakel maar die teampersoon gaan. En ja, het nadeel van de paar dagen ervoor won ik goud op de 10 kilometer. En ja, de Olympische Spelen is toch het grootste toernooi in waar je kan rijden. En daar jet ik bij dat het vol in de belangstelling zit. En ik met die teampersoon, ja, kreeg ik ineens dat toch hele soort negatieve reacties om me heen. Vooral op de sociale media. En ja, dat heeft toen wel een grote impact op me gehad. En hoe uitte zich dat? Ja, voor mijn gevoel wie ik daar wel vrij snel oorheen stapt. Maar ja, toch later ik in mijn carrière pas kreeg ik daar sleepproblemen terug eigenlijk. Dat ik op dat stuit ik dat net echt in de gaten dat het daar terug kwam. Maar ja, op een gegeven moment kreeg ik wat sleepproblemen. Vooral rond belangrijke wedstrijden. Ja, kon ik eigenlijk net goed meer sliepen. Mijn lichaam ging een beetje in een soort paniektoestand eigenlijk. Dat terug presteerde ik gewoon onder de maat omdat ik net goed slepte. En pas later kwam ik daarachter. Op een gegeven moment heb ik een soort van traumatherapie gehad, EMDR. En daar kwam er voor dat dat hele teampersoon gebeuren wat jipper ziet dan ik dacht hier eigenlijk. Heeft destijds zeker praten over die thuis gewoon, om die dwarp en oude bomen? Ja, als je toen naar die spelen, dan, omdat je dan zo'n negatieve golf hoe je heen krijgt op de sociale kanaal. Je krijgt eigenlijk het gevoel dat de hele wereld ineens change is, terwijl dat helemaal net zo is.
Ja, dan verneem je wel van dat, hoe belangrijk familie uit voor je is. Ja. Je familie is toch een veilige haven wat dat betreft. Ja. Ja, het biedt. Oké. Ja, maar is mee. Oeh, Biedt, Jorrit. monsieur. Ja, mooi beestje, Jorrit. Ja, monsieur. Huppatee. Vleerend de vis. Beestje, Jorrit. Mooi visje. Ja, het is wel streepjes hier. Ja, wat strepen op. Ik ben echt wel typische vis. Ik ben echt een ravers. Ja, wel een heel mooi visje. Ja. Ja, leuk, hè? Nou, we zetten hem niet door. Ja, leuk mooi zijn. Then there was sunshine. Now it all feels Die qua warm bijzonder Duitsje. Ja, tussen de beiden terug is het... Ja, dat. hartstikke En mooi. we sluiten het al met zinnen. Ja. Die mooie dag. if I'd have been you, baby. Dit wie biedt van dit hier. Dank wel voor het zien en een goede vangst. Goeie! First came the thunder.